Dank u wel. Goedemorgen. Nou, fijn dat u er allemaal bent. Wat heerlijk om zo rond te kijken hier. En ook thuisluisteraars, ik wens u ook een hele goede morgen. En ik hoop net zoals hier, maar ook thuis, dat u zich verbonden voelt. En dat wij iets kunnen brengen waarvan u wat bemoediging geeft. Waar u wat geïnspireerd wordt. Want we weten niet allemaal hoe we hier zitten, hoe we thuis zitten. Ik ben Judith Masselman, kom uit Hoge Noorden. En ik mag samen met zuster Marieke van Muiden deze dienst verzorgen. Neemt u plaats. En jullie, ja. Ja, als ik aan reizen denk, dan denk ik aan dat ik in mijn campertje, samen met mijn 2 hondjes, door een prachtig landschap rijd. Kunt u zich dat voorstellen? Heerlijk door een landschap, door de schoonheid. En dat ik daar lekker aan het tuffen ben, wat dat doet mijn campertje, oud dieseltje. En dan daar zo van kunnen genieten. Van al het schoons en beseffend dat ik deel ben van dat mooie. Van die magische wereld die het dan kan zijn. En het is heerlijk weer. En ik ontmoet leuke mensen, want dat heb je altijd, hè? Als je onderweg bent, ontmoet je leuke mensen. En er is geen vuiltje aan de lucht. Maar weet u, ik wou dat mijn reizen zo waren. Want zo werkt het niet altijd. Want ik kom dan op van die wegen waarvan die kuilen zitten, waarvan die heuvels zitten. En als ik niet oppas, dan moet ik opeens 12 graden dalen. Oh, hoe doe je dat? En dan kom je in zo'n dal. Maar ja, u weet ook, als je in een dal terecht komt, moet je ook weer die berg op, hè? Nou, dan breekt soms met zweet. Want dan denk ik, red ik dat? Lukt het mij? Want zo gaat het dan soms met dat reizen. En dan denk ik, ja, hoe doe ik dat nou, hè? En weet u wat het ook dan is? En dan heb ik ook nog een rugzak bij me. En die is loodzwaar. Ik heb er weer van alles in gedaan. En ik heb alles meegenomen. Want zo onderweg, zo in mijn leven, zo op reis, dan verzamel ik ontzettend veel in die tas. En dan denk ik, wat moet ik daar allemaal mee? Maar ik sjouw het wel met me mee. En dan denk ik, ja, ik heb hele mooie dingen verzameld in het leven. Die me dierbaar zijn. Kijk, ik heb bijvoorbeeld een foto van mijn moeder mee. Is vorig jaar overleden. Maar die draag ik mee. Hele mooie herinnering. En ik heb een knuffeltje. Ach, daar zitten ook hele mooie dingen aan vast. Misschien kent u dat. Maar ja, ik heb ook een zware laptop. En weet je, tegenwoordig heb je lichtgewicht. En ik denk, die moet ik nodig eens een keer opschonen. Want er blijft er allemaal in zitten. Allemaal in die rugzak. En er zitten ook dingen in die ik niet zo leuk vind. Die laat ik even zitten. Die haal ik er liever even nu niet uit. En dan denk ik, ja, maar als ik aldoor blijf sjouwen met die zware rugzak, daar word ik doodmoe van, hè? En hoe creëer ik nou ruimte? Hoe doe ik dat nou, dat ik af en toe eens kijk, wat kan eruit? Nou, ik vind dat een hele worsteling. Echt waar. Want dan moet ik gaan kiezen. Dan moet ik daarover nadenken. Nou, waar ik niet goed in ben, is keuzes maken. Want dan denk ik, ja, doe ik het nou goed? Is dat de juiste keuze? Wat vindt die ander ervan? Moet ik het nou wel doen of moet ik het nou niet doen? En weet je, dan denk ik, oh ja, dat kan wel eruit, dat kan wel. En dan denk ik later, oh god, misschien ga ik dat juist missen. Oh, ja. En onderweg, en als ik oppas, er zit niet alleen van mezelf in, hè. Er zitten ook dingen die ik meeneem van anderen. Die ik ook bij me draag. En als ik niet oppas, dan denk ik, laat maar even zitten. Dan denk ik, nou,
Zit nog wel wat ruimte in. Prop de rest er ook nog wel even bij. Maar dan blijft het met me mee. En dan kan ik zo lekker onderweg zijn, maar ik voel nog steeds dat gewicht. Dus op een gegeven moment dan denk ik, ja, maar als ik niet al door dat wil voelen, omdat ik ook graag met andere dingen bezig wil zijn, omdat ik graag ook bij mezelf wil komen, zou ik daar iets mee moeten doen voor mij? Want ik wil graag ook met andere dingen bezig zijn. Ik wil graag die weg naar mezelf vinden. Naar het mooie in mij. Naar het goddelijke in mij. Ik wil graag bij mijn ziel komen. Nou, en dat is misschien iets om even bij stil te staan. Stilstaan. Geliefd mens, wie ben ik? Ze zeggen vaak dat ik sterk naar buiten treed, dat ik helder en stevig spreek, dat ik rustig de dingen draag. Ben ik dat werkelijk? Of ben ik slechts datgene wat ik van mezelf weet? Soms zijn er van die momenten waarop je stilstaat en je afvraagt, hoe ben ik hier eigenlijk gekomen? Misschien herkent u dat, zo'n gevoel dat je even terugkijkt naar de stappen die je hebt gezet. De keuzes die je hebt gemaakt en de mensen die je onderweg hebt ontmoet. Alsof je in een dagboek bladert en de reis die je hebt gemaakt voor je ogen ziet passeren. Een reis met ups en downs, die soms eenzaam voelen, maar tegelijkertijd gevuld was met ontmoetingen die me deden groeien in hoe ik in het leven wil staan. Hoe kom ik tot rust om stil te staan bij waar ik sta en wie ik ben? Lukt me dat alleen als ik verder niemand is en er geen beroep op mij wordt gedaan? Wat helpt is stilte. Het soort stilte waarin je jezelf kunt horen denken. Waarin je je diepste vragen durft te stellen. Wie ben ik? En wat wil ik echt? Zijn dan vragen die keer op keer terugkomen. Dat voelt soms ongemakkelijk, alsof je een vreemde ontmoet. Maar juist in die stilte ontdek je stukjes van je eigen waarheid. De filosoof Jean-Paul Sartre zei ooit, de mens is veroordeeld tot vrijheid. Daarachteraan, want eenmaal in de wereld geworpen, is hij verantwoordelijk voor alles wat hij doet. Het is aan jou om een leven een betekenis te geven. Zulke woorden geven kracht. Het idee dat je je leven, jouw leven, zelf betekenis kan geven, geeft het vertrouwen om keuzes te maken die bij jou passen. Soms voelt het alsof je onderweg verdwaalt. De balans tussen rust en ruimte is dan ver te zoeken. Je hebt het gevoel continu aan te staan. Hoewel je waarde hecht aan er zijn, voor de ander, heb je ook tijd voor jezelf nodig. En dat kan dan egoïstisch voelen, alsof je tekort schiet. Maar hoe kun je voor een ander zorgen? En hoe kun je er voor een ander zijn als je niet eerst voor jezelf zorgt? Hoewel dit een simpele en onbetwiste waarheid is, blijft het de les die keer op keer geleerd moet worden. Reflectie op waar je staat, zowel in kracht als tekortkoming, helpt om met meer mildheid naar jezelf te kijken. Wat gaat er goed? Waar ben ik trots op? Het zijn vragen die ruimte maken en de balans weer kunnen herstellen. Misschien voel ik me dan weer even deel van dat magische grote geheel. Je reist namelijk nooit alleen.
Jouw tocht is verweven met het wondere leven en staat in verbinding met de ander en met de wereld. Wanneer we denken aan onze plek in de wereld, kunnen we een diep verlangen voelen om bij te dragen aan iets groters. Misschien is dat de essentie van onze reis. Ontdekken hoe we vanuit onze eigen kracht verbinding kunnen blijven maken met anderen en met de wereld. Dat mag met vallen en opstaan. Die gedachte is zowel troostend als inspirerend. Het is ons geloof van waaruit we onze weg willen gaan. Dus neem een moment. Kijk om je heen. Vraag jezelf af, waar sta ik nu? En wees niet bang om die vragen ook met anderen te delen. Samen zijn we een netwerk van reizigers. Ieder met een uniek verhaal. Maar allemaal op zoek naar hetzelfde. Verbinding. Liefde. En een betekenisvol leven. Met een hartelijke groet van ons beiden. Amen. Zou u, ja? Dank. Ik zal mijn bagage ook even wat beter opruimen. Kijk, dit is mijn tas. En als u nou denkt, oh, die neemt ze vast alleen mee op vakantie. Nee, dit is mijn doordeweekse tas. Ik zal hem even netjes opruimen. Ik krijg van familie dan ook regelmatig de opmerking, hoe lang blijf je? Een week? Dus, maar dat is wel, het is mijn tas. Daar zitten mijn spullen in. Dat is helemaal van mij.
En dat zit ook allemaal dingen in die bij mij horen. Dus dat vind ik altijd heel fijn. Wat ik zo mooi vind aan dat lied van Wonderbare Ziel. Het zegt iets over wie ik in de kern ben. Over mijn diepste zijn. En ja, over mijn ziel. En ergens ook weer niet. Ergens blijft iets ongezegd en onbeschrijfelijk aan jouw diepste zijn. En dat vind ik zo mooi aan dat lied. Het is een hele existentiële vraag natuurlijk. Wie ben ik? Kent u die oefening dat dan zit je met twee mensen, sta je tegenover elkaar of je zit tegenover elkaar. En dan vraagt iemand aan jou, wie ben jij? Mijn eerste antwoord zou zijn, ik ben Marieke, ik ben 44, ik woon in Amersfoort. En nog een keer de vraag, wie ben jij? Ik ben boekvertaler. Ik ben iemand met een visuele beperking. Ik ben voorganger. Wie ben jij? En dan nog eens nadenken. Ik ben rommelig. Ik ben soms veel te druk met van alles. Ik ben niet creatief. Dat zijn allemaal dingen die ik niet ben trouwens. Maar wie ben je? Dan zou ik al kunnen komen bij, ik ben integer. Ik ben trouw. Ik ben zorgzaam. Ik ben iemand met een diep religieus gevoel. En als die vraag 7 keer is, geloof ik, de bedoeling dat je die vraag gesteld krijgt. En je zou met veel oefening de 7e keer kunnen komen bij bijvoorbeeld, ik ben een kind van het heelal. Ik ben een stukje van die hele grote schepping. Ik ben een fractie in de tijd, maar ik ben wel in die fractie van betekenis. En misschien is alleen maar ik ben. Maar dat vraagt dus 7 keer. En heel veel oefening, denk ik. Want ik heb hier natuurlijk heel lang over na kunnen denken. En dan is het makkelijk. Maar het vraagt heel veel oefening om bij je diepste zijn te komen. Hè? Daar moet je wat voor doen. Soms. Het is dan wel goed om de tijd te nemen. Om even stil te staan op die mooie reis. Om je bagage even neer te zetten. En om je heen te kijken en te denken, waar sta ik eigenlijk? En dan kan die vraag tot je doordringen. Daar kom ik ook later nog op terug. En soms komt die vraag zomaar voor je te staan. En wie ben jij nou? En wat ga jij nou doen? Dat is vaak in de situaties waarin het, zoals ze dat dan noemen, spannend is. Kent u die situaties dat je ziet bijvoorbeeld 2 mensen in het openbaar vervoer die knallende ruzie hebben? Oh, wat ga ik daar nou mee doen? Ik weet niet, als je op de basisschool bent en je bent aan het spelen op het schoolplein en dan mag een kind niet meedoen. Je hebt een collega en die wordt met zogenaamde grapjes eigenlijk heel erg gepest. Je zit in een verzorgingshuis en aan jouw tafel vindt iemand dat iemand anders niet aan die tafel mag zitten. Wie ben ik dan? En we zouden voornamelijk stilstaan bij wie ben ik vanochtend, maar ik kom dan toch bij en wat doe ik dan? Want we zijn nog steeds een werk, hè? We gaan uiteindelijk ook wel weer wat doen. Bij ons in de gemeenschap was het een paar jaar geleden spannend, om het zo maar te zeggen.
Er waren mensen die zeiden, wat ik nu doe, is niet wie ik werkelijk ben of wie ik kan zijn. Dat vraagt heel veel moed. Om daar te komen, om te denken, oh, maar dit ben ik niet en dit kan ik niet. En om het dan ook nog te zeggen, dat vraagt heel veel moed. Dat bracht ons, in ieder geval mij en ook wel de kring geestelijk verzorgers en ook wel de gemeenschap, denk ik, op een punt. En wie zijn we nu dan? En wat gaan we nu dan doen? Wij voelden als kring geestelijk verzorgers de noodzaak om daarmee bezig te gaan. Om daarmee, om te kijken, hoe kunnen we nu verder? Daarvoor was het handig dat we eerst zouden stilstaan. En om ons heen keken. En denken, hoe is het eigenlijk? En waar doe je dat soort dingen als het dan echt heel spannend is? Juist in een restaurant in Nijkerk bij een etentje. Want als het spannend is, dan ga je eten. Dat is heel... Nou ja, goed. Dat is niet het goede voorbeeld. Maar nee, maar het helpt wel om even... Want dan moet je fysiek zitten. Je moet wachten tot er wat op tafel komt. Dus je hebt ook wel de rust. Dus wij zaten daar met elkaar om een ronde tafel in een aparte ruimte op donderdag, eind april. En we konden elkaar in de ogen kijken. En er was iemand bij die goede vragen stelde. Die hielp om die sfeer veilig te houden. En zodat we met elkaar in gesprek konden. Hoe is het met jou? Hoe is het met jou? Hoe voelt het voor jou? Bij elkaar naar binnen kijken. Het etentje vorderde. Het was erg lekker overigens. En het etentje vorderde en het gesprek verdiepte zich. En na het toetje werd er koffie gebracht. En toen kwamen we wel bij een soort van... ik zou haast climax zeggen, maar dat is overdreven. Maar dan kom je op een punt dat je denkt, en hier gaat het om. Dus wij zaten daar elkaar aan te kijken en degene die het gesprek begeleidde, die zei... Wat is er nodig? Wij dachten, ja, wat er nodig is op dit moment is stabiliteit. Die zouden we kunnen krijgen door een voorganger en een stabiele kring geestelijk verzorgers eromheen. De kring was er al, de voorganger niet. Toen werd de vraag gesteld, en wie gaat dat dan doen? En toen werd het heel stil. Wilt u zingen? Wie zal ik zijn?
Dank u wel. Ja, dat is waar je naartoe op weg wil. Nou, dat gevoel. Ik zal er zijn. En het is wel mooi, wat zuster van Muiden ook zegt. Soms heb je van die momenten. En dat heb ik zelf ook. Als ik dat gedicht wat hierboven staat, dan denk ik, nou, dat hebben ze voor mij geschreven. Want daar herken ik heel veel van mezelf in. En dan staat er, ben ik dat nou werkelijk? Of ben ik slechts dat wat ik van mezelf weet? En het is wel bijzonder, want net zoals jullie met elkaar gingen uiteten, schijnbaar is een etentje heel goed iets. Ja, want het creëert wel soms zo'n sfeer. En zo was ik inderdaad, een tijdje geleden ging ik met een vriendin ook even uiteten. Zo af en toe doen we dat. En toen in dat gesprek ontstond ook zoiets. We gingen naar een restaurant. We waren ergens geweest en dan was het zo heel druk. En dan kon je elkaar bijna niet verstaan. Nou, dan kom je niet tot gesprek. Dan denk ik alleen maar focus op wat die ander ongeveer zegt, weet je. Maar dan ontstaat er niks. En nu gelukkig hadden we iets uitgekozen en het was die avond een beetje rustig. En we zaten nog te overwegen, zullen we gezellig bij die gasten gaan zitten, die er al waren, of gaan we even op een plekje dat het rustig is. Nou, voor het laatste hebben we gekozen. En misschien was juist die keuze dat maakte dat we deze keer een heel ander gesprek met elkaar hadden. Want we gingen zitten, even gezellig, even wat bestellen natuurlijk, wat eten, wat drinken. En ik weet niet hoe het gaat, ook al ken je elkaar langer. Je begint vaak een beetje met die standaardvragen. Goh, hoe is het nu met jou? Hoe gaat het? Hoe is het op je werk? Nou, dat was bij ons ook zo. Dus we hadden een beetje zo een gesprek. Totdat mijn vriendin zei, ja, zegt ze. Weet je, ik vind mijn werk eigenlijk best hartstikke leuk. En toch is er iets veranderd. Ze werkt al jaren in de welzijnssector. Altijd bezig geweest met anderen te zorgen, met aandacht voor anderen, anderen te begeleiden. En dat vond ze wel heel mooi. Maar ze zegt, ik merk toch dat het anders voelt nu. En toen ze dat zo vertelde, hoe ze daarin zat, dat ze zegt, sommige dingen denk ik, laat nu maar aan een ander over. Ik hoef niet zo gauw meer dat initiatief te nemen. Dat kan een ander nu ook wel even doen. Kent u dat misschien? En dat vond ik zo herkenbaar toen ze dat vertelde. Dat heb ik ook in mijn werk. Ik ben in januari trouwens gestopt met het werk, omdat die mogelijkheid er was, maar ook omdat ik niet meer die voldoening eigenlijk vond. En toch vond ik het heel leuk werk. Ik mocht met mensen in gesprek. Ik heb ook jaren in de zorg, jaren in het sociaal domein. Dus altijd met mensen gewerkt, gesprekken gehad, leuke collega's. Daar lag het niet aan. En toch veranderde er iets. Ik had ook zoiets van, laat het initiatief nou maar eens bij die ander. Dus wij voelden heel erg hetzelfde. En dat ik ook dacht, ja, maar waar ligt dat dan aan? Want wat is nou wat het anders maakt? Want op het moment dat ik in gesprek zat, vond ik het heel leuk. En wij ontdekten ook wel dat het ons ook gevormd heeft. Want het paste bij ons. Het heeft ons iets gegeven. Het voelde eigenlijk ook wel goed. Kent u dat? Dat je dat ook wel hebt. En toch? Nou, we dachten misschien is het de leeftijd. Ja. Allebei 60 plus. Dat je denkt, nou, ik heb het een beetje gehad. Dat kan. Maar dat was het toch niet, dachten wij. Dat is het niet. En wat dan wel? En het geinige is, wij kennen elkaar eigenlijk al heel lang. Maar zo'n gesprek als dit keer hebben we eigenlijk nooit echt gehad. En waar kwamen we nou door dit gesprek tot ontdekking? Dat we eigenlijk een beetje vergelijkbaar leven hebben gehad.
dat we eigenlijk altijd van jongs af aan al bezig zijn geweest met het helpen, met het zorgen, met het doen en al die dingen. Ja, want dat paste ook bij ons, daar werden we ook blij van. Er waren allemaal redenen ertoe. Voor het gezin, voor de familie, voor daarbuiten. Je zoekt werk wat daarbij past. Herkent u dat? Want zo werkt het. En dat we denken, eigenlijk staan we ons hele leven al aan. Altijd bezig. En door corona merkte ik ook, ik heb dan werk dat ik ook veel online kon doen. Ik kon ook telefonisch gesprekken doen, dus ik kon lekker thuiswerken. En ik vond het heerlijk. Ik dacht even allemaal niet. Ja? Die collega's hartstikke leuk, maar even nu niet. Die klanten ook heel leuk, maar ik hoef ze allemaal nu even niet fysiek te ontmoeten. En onderhand merkte ik ook dat ik daar niet gelukkig van werd. Voelde die dat vriend? Maar je wilt toch graag zorgen. En zo, een voorbeeld. Vorig jaar of eind 2023 ging het vrij slecht met mijn moeder. En voor mij was het vanzelfsprekend om daar te zijn. Daar hoefde ik helemaal niet over na te denken. Want dat is wie ik ook ben. En voor haar partner, Johan, die was al jaren mantelzorger, werd het ook steeds zwaarder. Deed het met liefde en met veel aandacht. Maar misschien kent u dat. Mantelzorgen is ook heel zwaar. En vooral als je partner steeds minder gaat worden. Het kopje was er nog wel hoor, maar de rest deed het niet meer. En ik was daar, ik ben daar bij hun ingetrokken. We hebben samen gezorgd, de zorg. En het was een hele mooie, bijzondere, maar ook een hele pittige tijd. Totdat ze is overleden vorig jaar. En toen kwam ik ook onder de dekking, en dat herkenden wij ook, dat ik denk, je doet heel veel, net zoals die rugzak, neem voor alles mee. Zuster Mella, ja, maar ik vergat mezelf. Ik vergat dat het ook iets met mij doet. Ik vergat de tijd te nemen om daar ook iets mee te doen. Ik vergat mijn eigen emotie, mijn eigen verdriet. Want als je niet oppast, is er altijd wel weer wat anders. Er dient zich altijd wel weer wat aan. En dat heb ik ook gemerkt, want het volgende stond alweer klaar. En op het moment zijn er ook weer dingen. En dan denk ik, wil ik dat dan niet? Ja, ik wil het, want soms is dat ook wat nodig is. Maar waar vind ik nou die ruimte? Waar creëer ik nou die rust en die stilte? En weet u wat mijn oplossing is? Net zoals in die weekbrief. Je kan soms ergens onderweg zijn, met die camper ook. En dan ben je onderweg. En dan denk je op een gegeven moment, hoe ben ik hier gekomen? Die tomtoms zijn niet altijd correct hoor. Want ik ben bijna eens een keer de Maas ingereden. Ja, omdat hij dat niet aangaf. Dus dat is niet. En dan sta je daar. Of dan is het net doodlopend. En dan denk je, hoe dan? Nou, zo gaat het bij mij ook. En dan denk ik, nou weet je, ik los het altijd op met daar al. Als dat nou geregeld is, als ze dat nou iets beter hadden kunnen doen, misschien hadden ze die weg gewoon door moeten trekken. Ja, dan was het toch opgelost. Maar nee, ik zou zelf moeten nadenken over hoe ik dan het pad weer terugvind. Hoe ik dan weer kom bij waar ik wil zijn. Dat ik weer terugkom bij wie ik echt wil zijn. Niet alleen maar dat wat ik van mezelf weet. Maar is dat dan echt wie ik ben? Is dat dan echt hoe ik graag in het leven wil staan? Want er zit zoveel meer nog. Maar daar moet ik ruimte voor creëren. En we zaten dus inderdaad daar heerlijk te eten. En we probeerden samen met mijn vriendin, zaten we eigenlijk een beetje in hetzelfde. Want we hadden zo'n gevoel van, eigenlijk hebben wij nooit echt geleerd te zorgen voor onszelf. En dat kan je wel concluderen.
En we probeerden met elkaar daarover te hebben. En we hadden een lekker toetje. En we keken elkaar aan. En het werd stil. Want we hadden even geen antwoord. We hadden even geen oplossing. Ruimte. Soms ook gewoon de ruimte dus om te denken, er is geen antwoord. Er is nu geen antwoord. Het helpt dan alleen al om daarbij stil te staan en om je dat te realiseren. En dat je denkt, oh ja, die ruimte heb ik ook. Om even te zeggen, ik weet het niet, ik heb gewoon geen idee. Als je die ruimte neemt, kan het zomaar gebeuren dat er na een tijdje wel een antwoord komt. Kan hè? Hoeft niet. We gaan weer even terug van het ene restaurant naar het andere. We gaan weer even terug naar Nijkerk. Ronde tafel, eind april, donderdagavond, uurtje of 9. Die vraag was dus gesteld. En wie gaat dat dan invullen? Ik zat daar in die stilte. En ik was al heel lang, al een poos bezig met de vraag, en wat ga ik nu doen? En die vraag kwam nu steeds weer bij me, wat ga ik nu doen? Ik hoor degene die naast me zit zeggen, ik heb de afgelopen periode veel mogen opvangen. Daar voel ik me goed bij. Ik ben daar dankbaar voor dat ik dat kan. Ik wil het voorlopig wel op me nemen. En ik hoor mezelf zeggen, als een soort van out-of-body experience. Het was een soort afstand en ik hoor mezelf zeggen, en ik ga je helpen. Voor wie die ervaring in het apostolisch genootschap niet heeft, dat doe je niet. Dat is bij ons eigenlijk not done. Je gaat niet zeggen, kies mij maar, dat doe je niet. Je wordt gevraagd. Zeker in het verleden, je wordt gevraagd. Als je niet gevraagd wordt, dan is daar een goede reden voor, want het wordt zorgvuldig gedaan, hè? Er wordt over nagedacht, er wordt over gesproken. Dus als je niet gevraagd wordt, dan is dat wel overwogen.
Als je wel gevraagd wordt, dan is het eigenlijk wel de gewoonte dat je dan eerst minimaal denkt en liever ook wel zegt: ik? Wie ben ik? Mijn handen zijn te klein. En wij zeggen thuis, en mijn tenen zijn te lang. Ik chargeer het nu, dat snapt u. Maar zo, ik denk dat dat ook wel heel Nederlands is. Doe maar gewoon. Steek je hoofd maar niet boven het maaivel uit. Dat is niet zo slim. En nu hoorde ik mezelf zeggen, en ik kom je helpen. En ik was op dat moment een jaar of 17 geestelijk verzorger. Maar van die 17 jaar had ik 14 jaar vooral verslagen zitten schrijven tijdens onze kringsamenkomst. En ik had de vorige, ik was inmiddels drie voorgangers verder. Dus ik had het ze wel zien doen. Maar ja, wat. Maar het kwam van hier. Het kwam van heel diep in mij. Dat had niks te maken voor mij met, wat is nou eens de volgende slimme stap op de carrièreladder van de geestelijke verzorging? Nee, maar echt niet, hè? Ik wil u lachen, maar echt, daar had het niks mee van doen. Het had te maken met genade. Met de genade dat je daar zit bij mensen, bij wie zoveel ruimte is, dat het antwoord zomaar naar boven komt. Bij mensen die de juiste vragen stellen. Bij mensen die zorgen voor een veilige sfeer. En bij mensen die zoveel van je houden dat ze zeggen, ja, maar je doet al heel veel. Zou je dat nou wel doen? Want je hebt ook je eigen werk. En toch, het kwam bij mij, ik dacht, ja, maar dit is denk ik wel wie ik ben. En ik dacht, en als het uiteindelijk onderweg, als we op reis gaan met elkaar en het blijkt dat het niet is wie ik ben, dan draaien we weer om. Maar wel met alle zorgvuldigheid, hè? Het is niet zomaar, laat ik eens even wat proberen. Het hielp dus dat je bij elkaar zit en dat je stil bent en dat je denkt, wat nu? Ik heb het af en toe dus echt wel nodig, ook gewoon in mijn dagelijkse leven. En dat komt er ook niet van, want dan komt er werk en dan komt er nog meer werk. En dan komt er nog meer werk. En voor je het weet zit je 7 dagen in de week te werken. En dan ondertussen denk ik, dienst voorbereiden, kringsamenkomsten. Je wil als mensen contact hebben. Nou, er is zoveel te doen. Eigenlijk wat zuster Masselman ook al zegt. Je bent altijd al bezig met iets. En wat mij helpt, als het dan echt helemaal, dat ik denk, oh, nou gaat het compleet mis, nou weet ik echt niet meer wat ik aan het doen ben. Dan ga ik naar Scheveningen. Dan ga ik naar de zee. En dan loop ik daar over dat strand. En loop ik langs die zee die er al heel lang is. En die er hopelijk ver nadat ik er niet meer ben ook nog steeds is. En dan kijk ik zo eens naar de overkant, waar Engeland ligt. Ik ben anglofiel, dus dan zoek je het contact met Engeland. En dan sta ik daar en dan zoek ik een plek om even stil te staan. En dan voel ik mijn voeten zo in het zand. En dan denk ik, wie ben ik? Wat voel ik nu? En wat wil ik nu echt gaan doen? En dan luister ik naar het antwoord. Dus dat is misschien wel een mooie opdracht voor de komende week. Nou, dat hoeft niet per se het strand te zijn, maar neem eens 10 minuten. 10 minuten in die hele komende week, 10 minuten. En dan alle afleiding uitzetten. Je telefoon, je tablet, je computer, je pieper, weet ik, worden die nog gebruikt? Als je een vaste telefoon hebt, van de haak, dat ding. Zoek een plekje in huis waar het stil is. Een plekje dat je helpt om rustig te worden. En als het mogelijk is en het helpt, ga dan naar buiten. Je kunt inderdaad naar de zee, naar het bos. Sommige mensen hebben het juist in een drukke winkelstraat. Dat kan. En neem dan eens 10 minuten. Om zonder afleiding te denken, wie ben ik nu? Wat voel ik? En wat ga ik nu doen? Of wat wil ik nou echt doen? En luister dan eens naar het antwoord.
Dat zou zomaar een vorm van bidden kunnen zijn. Of bidden kan een vorm zijn van denken, wie ben ik? Het kan beide. Bidden en werken, alstublieft. Ik wil graag een paar woorden zoeken voor het gebed voor de rondgang. Het helpt mij om dat met gevouwen handen en gesloten ogen te doen, omdat ik me dan kan concentreren. Maar gebed is een gebed, een moment van concentratie, van zelfreflectie, is heel persoonlijk. Dus voelt u alstublieft vrij, hier en thuis, om dat te doen op een manier die u past. God, waarmee ik een naam geef aan dat wat ik uit mijn omgeving ervaar, aan dat wat mij uit mensen tegemoet komt en aan dat wat ik diep in mezelf kan vinden. Dan sta ik op deze plek stil en dan denk ik aan alles wat we vanochtend gedeeld hebben. In woord, in blikken, in gevoelens, in muziek. Dat helpt me allemaal bij het op deze plek stilstaan en denken, wie ben ik dan? Wie wil ik zijn? Wat ga ik doen? Wat heb ik nodig om mijn reis te vervolgen? Of om tijdens het stilstaan op de reis te kunnen genieten van een omgeving? Te kunnen voelen. Misschien heb ik het nodig om mezelf te vergeven. Om anderen te vergeven. Om te aanvaarden dat dingen zijn zoals ze zijn. En als ik daar nog niet ben, dan alleen maar denken, het is. En ik wil me uitstrekken
naar mijn diepste zijn. Het lukt me nu nog niet, maar ik wil er wel naartoe. En misschien alleen al dat. En zo even een moment van reflectie op deze plek. En met alles wat ik vanochtend heb ervaren, het gevoel hebben, daar wil ik me in vastleggen. Dat ik weer verder wil, dat ik op weg wil blijven. En dat ik stil wil staan en om me heen wil blijven kijken. En dat ik ben. En dan wil ik me vastleggen in de rondgang voor mij, omdat het helpt om het zichtbaar te maken. En omdat ik dan af en toe nog eens kan denken, oh ja, ik heb mijzelf dat zichtbaar beloofd. En dan hou ik me daaraan vast en dan bemoedigt me dat weer, als het spannend is de komende week. Dus ik wil me vastleggen in de rondgang, met wie ik ben en waar ik heen wil. Amen. Dank u wel, neemt u plaats. Dankjewel. Ja, dankjewel. Ja, dan lieve allemaal, iedereen die zich aan verbinden kan en verbinden wil. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Zuster Masselman, uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Uw voornemen een liefdevol mens te willen zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Mag, ja. Ah, ja. Oh, sorry, ja. Uw voornemen om een liefdevol mens te willen zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Mag ik hem aan u geven? Alsjeblieft. Ja. Ja. Iedereen die fysiek wil deel hebben aan de rondgang, u bent hartelijk welkom.
Sorry. We wilden het zusterkoor, goedemorgen, het zusterkoor vragen om te zingen op weg. En ik wilde u eigenlijk vragen als het kan om daarbij te gaan staan, want ik wil daarna afsluiten met een paar woorden aansluitend. Dus... Ja, dan doe ik dat met open ogen. Wij zijn samen een poos op weg geweest. Ja. En dat vond ik heel bijzonder. Ja. Omdat je elkaar niet kent. En dan sta je samen even stil. En ik dacht, misschien is het ook wel fijn om gewoon samen hier even te staan. Ja. En dan luister ik naar uw lied en dan op weg. En denk, oh ja, wel op weg blijven. Als het kan, wil ik op weg blijven. Ik wil wat gaan doen. En ik wil namelijk wie ik ben ook in praktijk brengen. Omdat ik weet dat de wereld het heel hard nodig heeft. En omdat het me vertrouwen geeft, de gedachte dat ik het in me heb. En dat al de mensen van goede wil het in zich hebben. En daar verbind ik me dan aan op zo'n moment als nu. Omdat het me helpt om weer op weg te gaan. En om te doen wat ik kan. En in het kleine doe ik dan misschien wel het hele grote. En met wie ik ben, maak ik de wereld een beetje mooier. Daar geloof ik in. En daar wil ik me de komende periode voor inzetten. En daar zeg ik amen op. Amen. Heel hartelijk dank. Ja.
dank u wel. Het was een genoegen om hier bij u te zijn. Zeker, zeker. Absoluut. Ja, En ook voor de muziek, heel hartelijk dank. prachtig. Mooi aanvulling. Ja. Dus ja, dank u wel. Fijne, mooie zondag nog gewenst. Ja. En nou, graag tot ziens. Kijk eens. Ja, Neem dan pak de je toch, rugzak gewoon weer mee. je pakt Ja, toch je pak de bagage boel weer op. gewoon weer. Ja, zo is dat. Ja, zo is dat.